Stel je eens voor, duizenden jaren lang ren jij door de bossen, jaag jij op dieren en verzamel jij wilde bessen. Maar dan gebeurt er iets onverwachts. Na de ijstijd warmt de aarde op en verandert het klimaat. En plotseling ontdek jij iets wat alles verandert. Je hoeft helemaal niet meer te jagen om aan eten te komen. Je stopt gewoon wat zaadjes in de grond. En voilà, eten. Dit is het moment waarop de geschiedenis van ons mensen voorgoed verandert. Maar was de ontdekking van landbouw eigenlijk wel zo geweldig als het lijkt? Ik ben Jean-Éric en dit is jouw flashback naar het ontstaan van de landbouw. In de vorige video vertelde ik jou dat mensen ooit begonnen als jagers en verzamelaars. Oftewel de steentijd. Weet jij nog waarom deze tijd zo heet? Toen Amma leefde was er nog geen Noordzee tussen Nederland en Engeland. In plaats daarvan was er een uitgestrekt land met bossen, rivieren en moerassen. Doggerland. Hier wonen jagers en verzamelaars. Zo'n 12.000 jaar geleden, toen de laatste ijstijd afliep, begon het klimaat te veranderen. Het ijs smolt en het water steeg, net zoals we nu zien met de klimaatverandering. Langzaam maar zeker verdween Doggerland onder de golven, vooral na een enorme vloedgolf zo'n 8000 jaar geleden. De mensen die in Doggerland leefden, moesten zich terugtrekken naar hoger gelegen gebieden, zoals het huidige Groot-Brittannië en Nederland. Vissers vinden af en toe nog oude botten en gereedschappen op de zeebodem. Tegen het einde van deze periode stopten steeds meer mensen met rondtrekken. Waarom? Ze raakten verslaafd aan één onbenullig zaadje. Kijk, het jagen en verzamelen was best een onzeker bestaan. Het betekende vaak uren door de bossen zwerven om een wild dier te vinden. En als het dier slimmer was dan jij, dan had je pech en ging je met honger naar bed. Maar weet jij nog dat ik in de vorige video vertelde hoe mensen wolven gingen temmen? Nou, sommige mensen ontdekten dat je ook bepaalde zaadjes van planten kan temmen. En daarmee begon de landbouw. En ontstonden er boeren die ons met deze zaadjes voedsel gaven. Voedsel waarvan je veel sneller en langer vol zat dan elk ander voedsel. Het temmen van dieren en het kweken van planten noemen we domesticeren. De planten en dieren die op deze manier zijn ontstaan, zijn dus niet door de natuur geselecteerd, maar door mensen. Neem bijvoorbeeld tarwe, een van de allereerste planten die werd gedomesticeerd. Wilde tarwe was eigenlijk super onhandig. Zodra het rijp was, sprong het open en vielen de korrels op de grond. De wind blies ze overal heen en dat maakte het moeilijk om ze te oogsten. Maar de slimme mensen uit die tijd keken goed naar de planten die minder snel opensprongen en kozen juist die om opnieuw te planten. Zo ontstond er langzaam een soort tarwe die netjes bleef zitten tot mensen het konden oogsten. Dat was een gamechanger. Gek genoeg gebeurde dit overal ter wereld, ongeveer tegelijkertijd. De plek waar zo'n 12.000 jaar geleden de eerste boeren ontstonden, noemen we de Gouden Sikkel. Dit gebied, van Egypte tot Iran, werd zo genoemd omdat het super vruchtbaar was na de klimaatverandering. De eerste boerendorpen ontstonden hier. Çatalhöyük in Turkije en Ain Ghazal in Jordanië. Het bijzondere is dat zo'n 10.000 jaar geleden landbouw bijna tegelijkertijd in verschillende delen van de wereld ontstond. In de Gouden Sikkel was tarwe het belangrijkste gewas. In Oost-Afrika was dat gerst, in China rijst en in Midden-Amerika maïs. Als mensen naar nieuwe gebieden verhuisden, namen ze hun landbouwtechnieken mee. Zo verspreidde de landbouw zich langzaam over de hele wereld.
En dit was een keerpunt voor zowel mensen en de natuur. Weet jij waarom? Kijk, wij mensen begonnen vanaf toen niet alleen wolven, maar ook andere dieren te temmen. Zoals runderen en geiten om te eten, paarden en kamelen om te gebruiken met het werken en zelfs bijen en rupsen. Vanaf nu beginnen mensen de natuur helemaal naar hun hand te zetten. Grote stukken land werden in brand gestoken om plaats te maken voor landbouw. En zo zorgden de mensen ervoor dat in die tijd 70% van alle grote zoogdieren uitstierf. 15.000 jaar geleden liepen er gigantische dieren rond die we nu niet meer zien. Denk aan de mammoet, de sabeltandtijger, de reuzenluiaard en zelfs een 2 meter lange reuzenkangoeroe. Maar door ons, mensen, is zo'n 70% van deze grote zoogdieren verdwenen. Hoe? Door massaal bossen te kappen voor landbouw en door overbejaging. En vandaag de dag, de verhouding tussen tamme en wilde dieren is helemaal scheef. Slechts 4% van alle zoogdieren zijn nog wilde dieren. De rest, die zijn door ons getemd, zoals koeien, varkens en honden. Dus, omdat jij niet meer de hele dag op zoek hoefde te gaan naar eten, kon je met je familie op één plek blijven wonen. Bijvoorbeeld rond de Middellandse Zee, daar werd graan het allerbelangrijkste. Het was makkelijk te verbouwen, te bewaren en te vervoeren. Steeds meer mensen gingen dichter bij elkaar wonen en er werden steeds meer kinderen geboren. Omdat er meer eten was, explodeerde de bevolking en zo ontstonden de eerste dorpen en zelfs steden. Door de landbouw gingen mensen voorgoed op één plek wonen. Vaak bij rivieren, waar jagers en verzamelaars al eerder nederzettingen hadden gebouwd. Op het eerste gezicht lijkt landbouw dus geweldig. Een overvloed aan voedsel waar je geen risico's voor hoeft te nemen. Toch? Nou nee. Aya woont in een dorp zonder straten, waar je je huis binnenkomt via een ladder door een gat in het dak. Dit is Çatalhöyük, het allereerste boerendorp ter wereld, met zo'n 5000 inwoners. Hier staat iedereen voor elkaar klaar en wordt alles gedeeld. Terwijl Aya's ouders op jacht zijn, verbouwen de buren tarwe en gerst. Het leven is een bijzondere mix van oud en nieuw. Er zijn nog steeds feestmaaltijden met wild vlees en jachtrituelen. De muren zijn versierd met kleurrijke tekeningen van wilde dieren, als herinnering aan de tijd van rondtrekken als jagers en verzamelaars. Overal in huis vind je kleibeeldjes, zelfs in de afvalbak om boze geesten weg te jagen. Het beeldje van de moedergodin is het allerbelangrijkst, want zij zorgt voor een goede oogst. Vrouwen spelen een belangrijke rol in het dorp, net als kinderen. Zij krijgen zelfs een speciale begrafenis. Als enige worden zij, met kralen, begraven onder het huis. Maar het dorp verandert. Steeds meer families houden hun oogst voor zichzelf en oude tradities verdwijnen langzaam. Er ontstaat steeds meer onrust en het verschil tussen arm en rijk wordt groter. Aya zal haar dorp niet overleven, want tegen de tijd dat zij oma is, zal Çatalhöyük uiteengevallen zijn door jaloezie, hebzucht en ruzies tussen buren. Hoe kon het zo misgaan in een dorp dat ooit zo hecht was? Toen mensen stopten met jagen en verzamelen en overgingen op landbouw en er ook nog eens veel meer mensen kwamen, moesten ze ineens veel harder werken. Ze waren de hele dag bezig met ploegen, zaaien en oogsten en ze moesten er ook nog voor zorgen dat hun land veilig bleef. Als je de seizoenen niet goed in de gaten hield, of als er een overstroming bijvoorbeeld kwam,
dan was je oogst weg. En had je gewoon niks meer te eten. Maar er was nog een probleem. Jagers en verzamelaars aten heel gevarieerd. De ene dag een het, de andere dag vis en de dag daarna noten en vruchten. Welkom bij Boerenbakken. Vandaag maken we 12.000 jaar oud brood. Simpel. Je hebt nodig 500 gram meel van wilde granen, 250 milliliter water en als je geluk hebt, een snufje zout. Heb je zaden of noten? Smijt die er ook bij. Kneed dat goedje tot een stevige bal. Maak er mooie platte schijven van, niet te dik, en dan bak je het op een hete steen. Tada! Heerlijk met een beetje vlees of, nou ja, een besje misschien. Ninda gubala of eet smakelijk, zoals jullie zeggen. Dit eten geeft energie, maar niet de vitamines die je elke dag nodig hebt. En hierdoor werden mensen sneller ziek door ondervoeding. En omdat boeren niet meer wisten hoe je moest jagen en verzamelen, betekende een mislukte oogst de hongersdood. De ontdekking van de landbouw heeft voor de mensen ook iets heel belangrijks veroorzaakt. Iets waar ook jij en ik dagelijks mee te maken hebben. Kijk, jagers en verzamelaars hadden geen bezittingen en ze deelden alles met elkaar. Door de ontdekking van de landbouw werd het land waarop ze werkten dus hun bezit. Hoe meer bezittingen je had, hoe machtiger je was. En hierdoor ontstonden er verschillen. Ontstonden er bazen, koningen, ja, zelfs oorlogen over land als gevolg. En vanaf dit moment zien we dan ook dat een klein groepje mensen het steeds veel beter krijgt. Deze mensen leven als goden. Sterker nog, sommige arme boeren zien deze rijke mensen zelfs als goden. En dit, beste geschiedenisgenius, is iets wat door de geschiedenis heen nooit meer veranderde. Een kleine minderheid zwemt in het geld, terwijl de overgrote meerderheid zich kapot werkt om te overleven. Als een soort slaven, ja. Alles begon met die ene verslaving aan het gemak van het kleine zaadje. Het brood dat jij eet. In de volgende video verlaten we de steentijd. Vanaf nu worden de verhalen steeds spannender. Helaas voor de mens. Dus geschiedenisgenius, wat denk jij? Zijn we nu gelukkiger omdat we rijke, handige en slimme zijn? Of waren mensen vroeger gelukkiger, minder gestrest en dichter bij de natuur? Laat het weten in de comments en onthoud, in de geschiedenis bestaat er geen verkeerd antwoord. Maar dat leg ik je nog een keer uit.